Ja. Hey, Franny, goeie. Hey, goedemorgen. Goedemorgen. Is dit je wekelijkse rondje? Eigenlijk wel. Ja? Maar bij die man die is meestal eventjes te rennen. Ja. En wat ben je hem van elkaar? Ja, sta je naartoe verlaat. Zusters? Ja. Ja. Nee, echt zusters? Nee. Nee. Oh. Nee. In welke zin dan? Kerkelijk. Zeker zin, ja. Dan zei je dat was. Broeders en zusters. Je liet je mij hele oren typen. Hoe zit dat? Je bent vriendin, hoe is je rolverhouding? Waarom denk je dat? Vraag waarom. Ja, nou, qua klingen al. Oh, Je moers binnen. Nou, dat is altijd maar de vraag wat we gaan lopen. Ja. Dat is wat het mooiste eerste hing het. En wie nou mooi waar is, deze kwarte broek hangen nog. Het punt bij mij is, ik had net zoveel keuzes kon, omdat ik gewoon pas dus kon had. Omdat ik reuma had, dus dan had ik net zoveel keuzes kon. Dus dit is wat deze week in Rinneke. Dus Hoe lang heeft het al ruimen? ja, vanaf mijn 20ste. Dus meer dan de helft van mijn, van mijn leven. Ja. Oh, dat is heel net makkelijk geweest, hè? Nee, ik had ook een periode heel lelijk geweest. Gewoon van dat het heel moeilijk is dat je een lichaam die in de steek ligt. En dan denk je van, waarom kan ik dit nou net en waarom kan ik dat net? Maar ja goed, ik de ene keer dan wel iets beter dan de andere keer. Dan zit ik daar en binnen, dan kies niks. Ja, en dan ben ik blij dat ik nog weer zo nog een rondje kan rennen kan. Nou, echt wel. Ja. Wie staan ik leuk op God? Nou, toen was ik wel heel fier voort van God, inderdaad. Ja. Toen, ja. Die periode is heel wraakselend geweest en daarna is toch wel, wel heel dichtbij kwam. Van dat ik een heel soort rusting vind en treest. En dat is dat is dan, ik zei ze van, nou ja, oké, het is dan zo. En wil je me dan helpen om hier mijn paard in te vinden? Ja, dat mij, denk ik, dat is gewoon heel moeilijk uit te leven.